It's gonna be a cold, cold Christmas without you. Dreaming of those warm, warm, lazy summer days. It's gonna be a long and lonely Christmas without you. Dreaming of those warm, lazy summer days. Yesterday I saw your mom and dad. Bij maar de Christ het haar. So this is Christmas, and what have you done? Mooi Christnummer, had ik dat zei. Wat denk je dan gelijk aan? Ja, wij denken gewoon misschien aan een heel gewoon veske rinkelbel of zo. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Rinkelbel, hoe gaat het dan? Ja, oh, moet ik het helemaal zien? Oh, what fun it is to ride in a 50-cent Chevrolet. Ja, Jingle bells bedoel je ook? jinglebel. Jingle bells, jingle, jingle, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Is er een bepaalde noemer wat je gelijk in de gedachten zit? Ja, Johnny Cash heeft een hele protte mooie kriesplaten. Hi. My God. Hi, babe. How you doing? On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. Er komt een kriesplaat oer Dirk Buitenzorg. Ja, ik denk het geweldig bij Sinterklaas aan en nu krijgen we dit ik nog. Dat is helemaal mooi. Nou, ik denk nou is het einde helemaal natuurlijk. Want ja, dat droom je net hier zo. Van Exis Quater hebben we dat nooit gehad. Maar nou maar Buitenzorg natuurlijk. Ja, je kan alles verwachten. En nou, het zou prachtig wezen natuurlijk. En zie je stem op de Friese Top 100? Dirk Buitenzorg op 1? Ja, natuurlijk. Ik zet hem direct op 10. Een Christhit. Ja, Is er stem op de Friese Top 100? ja zeker.